Je hoort de klanken van Sloespop. Dat is een popfestival in Born, vlak bij de Sluis, vandaar ook Sloespop. Vandaag treden hier 3 bands op en een van die bands die optreedt is Guns N' Roses. Maar dan niet Guns N' Roses zoals de originele band, maar het is een coverband natuurlijk. En het wordt ook iets anders geschreven. Ja, dat zal wel moeten, anders krijgen we problemen. Dus we hebben er maar een verzet. Bij de Guns hebben we een zet en bij Roses hebben we een zet. Dus nou ja, een beetje creatief hè. Ja. Is een tijdje eruit geweest, hoe kwam dat? Nou ja, weet je, we zijn hier in 2003 mee begonnen. We hebben 380.000 bandwisselingen gehad en er zijn een tijdje geleden wat mensen wat andere dingen gaan doen. En een tijdje geleden belde Henny op van jongens, zullen we even de Guns doen? Tuurlijk, weet je, als Henny belt doe je dat altijd. Is het nou een eenmalig optreden of gaan jullie echt weer onder rood? Nou ja, je weet nooit waar het schip strandt hè. Dus nou, dit is in ieder geval één te gek eerste optreden sinds lange tijd. En we zijn te boeken. Is dat nou weer een beetje eng als je weer voor het eerst moet optreden? Nee joh, de volle thuiskomen. Nee, dat is gewoon tof. Zeker. Het is gewoon oude jongens krentenbrood, lekker met de oude club, net als vroeger. Er zijn natuurlijk een hele hoop hardrockbands, hele goede bands. Waarom Guns N' Roses? Waarom niet? Het is gewoon tof. Weet je, kijk, Guns is eigenlijk gewoon een barband. Hè? Die eigenlijk hele grote bar speelt, hè? Stadions. Maar het zijn gewoon te gekke liedjes. Iedereen kent het, iedereen zingt het mee. En je kunt lekker met een kopje schudden als je dat wil. Het is gewoon leuk om te doen. Ja, jullie zien er waarschijnlijk beter uit dan de echte Guns N' Roses, omdat je Axl Rose nu ziet. Valt een beetje tegen hè? Dankjewel voor het compliment. Ja, super. Nee, wij zijn bloody hot. Nee. Veel succes. Nee, dankjewel man, top. Ja, die schijnt een beetje jouw initiatief geweest te zijn om de band weer bij elkaar te krijgen. Ja, tuurlijk. Ja, het is eigenlijk een gezamenlijke wens die uitkomt. Je bent een tijdje eruit geweest ook, heb een tijdje niet kunnen spelen. Hoe komt dat? Een tijdje op de grond gelegen, ja. Scooterongelukje in Griekenland. Hoe is het nou met bewegen en zo? Ja, dat gaat niet zo makkelijk als je valt, hè. Maar ja, je moet gewoon opstaan, hè. Opstaan en doorgaan, dat is het belangrijkste. Springen zoals vroeger is een beetje minder geworden? Ja, de bokscursus heb ik afgeschaft, ja. Bokstraining doe ik niet meer. Take me down to
wintersport is voorbij, hoe is het gegaan? Ja, het was lekker, gewoon gas erop. Het was helemaal top. Ja, het was leuk. Hard, zoals het moet. Vuig. Het publiek reageerde ook goed, zag ik. Ja man, dat is wat ik zei, weet je. Iedereen kent de liedjes, iedereen gaat lekker meezingen en everybody has a good time. Maak naar meer. Altijd. Hey, our job is better than yours. Je moet je zelf net de spullen opruimen natuurlijk. Je hebt geen rodies nog. Ja, dat is inderdaad wel de downside. Maar hey, het hoort erbij, weet je. Oké, een beetje spullen slepen. Ik heb ook nog geen groepjes gezien, hoe zit dat? Ja, die houden we buiten beeld, hè. Hey, come on. Duh. Ja, en wie ging het, jong? Ja, is van ouds hè. Zoiets van ouds. Lekker. Enthousiast man. Het clubje is nooit weg geweest eigenlijk. Op het podium lijkt het een team wat onverslaanbaar is. Hè? We zijn inderdaad een tijd weg geweest, je bent ziek geweest. Ja, hoe heb je het goed volgehouden dat uur? Ik heb toch getraind natuurlijk. Hè. Je gaat dat niet binnen een week doen. Hè. Ik heb een jaar of 2 getraind. Elke dag een uurtje spelen. Want we moeten hier ook een uurtje spelen. Dus dan moet je wel even kijken hoe je dat gaat doen. Hè. Denk je dat je gezondheid er toelaat om dan weer te gaan toeren met de band? Nou, morgen. Vandaag niet meer. Nee, dat gaat wel. Oké, succes jong. Goeie job. Het vervelende van toeren is altijd het reizen. De terugreis is leuk, maar de heenreis, daar kun je alleen maar op verheugen. En dan moet het doorgaan. De terugreis, ja, die duurt altijd zo lang, weet je wel. Dit heeft 6 jaar geduurd. Feels like I'm knocking on heaven's door. I see you. Knocking on heaven's door. Hey, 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 yeah.